Zou het ook leuk zijn dat over 40 jaar, en, of nou, ja, iets korter, 30 jaar, Guido Weijers junior, net zoals nu Max Verstappen, even een Formule 1 race wint. Als ik zeker zou weten dat mijn zoontje op zijn 18e een Grand Prix wint, dan word ik morgen een kind maken. Ja, die Max Verstappen, dat is natuurlijk, daar veer je ook van op, of niet? Ja, natuurlijk. Ik zat afgelopen week, ik volg het niet allemaal. En zo, natuurlijk, ik volg wel dat Max Verstappen over is gestapt naar een nieuw team. En dat vind ik dan reuze interessant. En ik word dan lid van zijn Facebook. En weet ik, dat vind ik allemaal. En dan in één keer, via de tijd in Spanje. Wow, daar gaat iets. Ik had al dit dicht. Er kan wel wat gebeuren, want zijn vader is ooit derde geworden. Ja, ja. En we waren op de set aan het draaien. En ik heb gewoon continu op Twitter gewoon iedere 30 seconden gerefreshed om te kijken wat het nieuws was. Ja, en die laatste ronde gewoon. En in één keer nog een paar bochten. Ja. En ik was maar aan het refreshen en refreshen. En ik kom in één keer beurt, yes. En we hebben met z'n allen gewoon op de set, tijdens het draaien van de film, hebben we staan te juichen omdat Max Verstappen, en het gaat me niet eens per se om auto rijden, of maar om enthousiast te zijn dat iemand zijn droom uitkomt. Ja. Dat, dan sta ik te stuiteren.